nummer. Feesten en een beetje alcohol. Zijn we aangekomen, zingen de witte sneeuw. Maar waar zit dat stuk ongeluk van Jan met zijn trompet? En niemand die er blaast is, zat niet bij de standsportzaal. En 100 liedjes speelden voor de kinderen van de zaal. Jan Klaassen was trompetter in het leger van de prins. Hij marcheerde van de helden van de neer.
Ieder kent zijn mooie rode kap. Als er klopt en zwaaien naar hem en lachen. Wie wees, blijkt in jouw kot, hoor je klop, de bos. We zijn